Vandaag zijn Kastelein Fashion en Den Beek, Ovoer, Komma, Marijke Paradiek Hair and Beauty, Brand, Vida Mama en Ons Huis Reuver. Welkom terug bij Limburg Vandaag en we beginnen dit gedeelte met het spannende item, de zandloper. En deze keer de eer aan Peter Bokke. Ja. Welkom. Dankjewel. Heb je er een beetje voorbereid? Ik doe dat alle improvist. Oké, want ik heb als 4 vragen gestuurd waar ik er 90 seconden de tijd voor kreeg om de Lutoes te overtuigen over het evenement wat je gaat houden. Dan gaan we licht uit, spot aan. Jo. En dan ga ik nu op de startknop drukken. Dan moet ik heel eventjes, daar zit dan. Dan gaan de 90 seconden nu in. De eerste vraag. Zondagmiddag is er in café Zaal Oud Tor, als ik het goed zeg, in Torren een programma in de vorm van een Barbara-viering. Wat moet de kijker zich daarbij voorstellen? Een cultureel-literair café met schone muziek en prachtige teksten rondom de mijnwerker en de patrones van de mijnwerkers, de heilige Barbara. Ja, dan gaan we ook naar vraag 2. Van waar is de heilige Barbara zo'n betekenis in Torren? 1 minuut en 1 seconde. Je moet eens weten dat in de jaren 60 26% van de mannelijke beroepsbevolking in de mijnen werkte. Dat waren 126 papa's en zonen die elke dag naar de koelen gingen. En daarom stuit er aan het begin van Tour pontificaal het Barbara-beeld. Dat verklaart alles. Dan hebben we nog 40 seconden. Vraag 3. Wij zijn de gasten in het café. Serge Langeweg, Bruno Madjerek, Carboon met Henk Stijvers en een oud-mijnwerker Joep Giele, ex-oud-columnist Jo Wijnen en onze stadsdichter Har Snickers. Nou, dat klinkt gezellig. Nog 21 seconden. Maar van waar die keuze eigenlijk van die speciale optredens? Serge Langeweg heeft een boek geschreven over mijnbouw en arbeidskrachten in Limburg. Bruno Madjerek heeft de mijnwerkers de tango leren dansen en de vrouwen hebben de mijnwerkers nog 4 seconden. Nog 4 Carboon, seconden. Kompel met zijn oog. Peter, Schoon. en je wordt er zo mooi over het vertellen, maar helaas. Het meeste heb ik verteld. Het meeste heb je verteld en ik denk dat de Lutoes ook wel getriggerd zijn om richting de kant van Tor te komen. Tor, wie zeg ik het? Tour, klinkt mooi. Maar vooral een beetje over de spanning van de zandloper, hè? Maar heb je ook een beetje een spannend gevoel omdat Sinterklaas weer in het land is? Dat vind ik net. Valt dat net? Nou ja, het houdt in ieder geval iedereen bezig, want Sinterklaas is weer in het land. En wat weten we eigenlijk van de Goedheiligman? Alleen dat er ons beloont met heel veel cadeautjes. Maar nu kregen we de kans, althans ook de kleintjes kregen de kans om alles te weten te komen van de Sinterklaas. Want er geeft namelijk een Sinterview in de theaters, wat gepresenteerd wordt door Jochem van Gelder. En die hebben we aan de telefoon. Hallo Jochem. Ja, goedemiddag Patty. Goedemiddag. Ja, de tijd van Sinterklaas, beleef jij dat zelf ook als een hele spannende tijd? Nou ja, dat is absoluut een spannende tijd. Dan komt toch het kind wat in me zit, dat komt weer naar boven. En zeker als je dan de Sint, laten we zeggen, zo gek krijgt om met jouzelf de theaters in te gaan en echt antwoord te geven op alle kindervragen. Want dat is eigenlijk precies wat er gebeurt tijdens het grote Sinterview. Ja, want wat voor vragen kunnen we dan allemaal verwachten? Nou, we hebben, om het wat makkelijker te maken en om de kinderen te helpen, hebben ze bij ingang krijgen ze een formulier. Daar staan eigenlijk de 5 meest gestelde vragen, die staan erop. En dat zijn vragen zoals, Sint, wat doet u als u in Spanje bent? Sint, hoe oud bent u? Wat is uw favoriete muziek? Wat hebben we nog meer? Hoe word je Zwarte Piet? Dat is ook een erg populaire vraag. En dan hebben we in de voorstelling ook nog eens een keer een paar vrije vragenrondes, want je moet je voorstellen, ja, daar zitten soms 500, 600 kinderen, die hebben allemaal een vraag. Ja, dat is vrij lastig om ze ook allemaal antwoord te geven. Dus daar heeft de iPad, niet te verwarren met de iPad of de iPod, maar de iPad, die heeft daar wat op bedacht. Ja, het is ongelooflijk, maar die heeft de Namomaat. Dus alle namen van de kinderen zitten in de Namomaat. Die zien ze ook voorbij komen op een soort jackpot-achtige machine. En als er op de rode knop gedrukt wordt, komt de naam naar voren. En dat kind mag naar voren komen om de vraag te stellen aan Sinterklaas. Maar daar zit ook 2 keer, en daarom vertel ik het ook, een vrije vragenronde in. Ah, oké. Dan gaan de hoofdpiet en ik de zaal in en dan mogen we 3 minuten lang, nou echt alle vragen die ze maar kunnen stellen.
spannend voor de kinderen, maar ik denk ook spannend voor Sinterklaas. Want Ja. hoe hebben jullie hem zo ver gekregen? Want we komen toch wel heel wat van hem te weten. Ik heb volgens mij, dat was vorig jaar alweer, want het is alweer het tweede jaar dat we deze theatershow draaien, heb ik gewoon contact met hem gezocht via Skype. Ik heb toevallig zijn nummer en zijn adres. Dus. En ik heb hem het idee wat ik had voorgesteld. Ik zeg van Sint, als u nou eens naar het theater komt, ik regel dat er heel veel kinderen komen. En als u dan belooft om echt antwoord te geven op alle vragen. En ja, daar moest hij wel even over nadenken. Maar uiteindelijk aan het einde van de avond gaf hij mij een beetje terug en zei hij, ik kom. Dus was het rond en hij was zelfs inmiddels zo enthousiast geworden dat hij zei, nou weet je wat, ik neem ook mijn fotoboek mee. Want Ja. wat niemand ooit gezien heeft, is dat Sinterklaas ook jeugdfoto's heeft. Maar, Dus zeg eens even, babyfoto van Jochem. Sint bijvoorbeeld, ja. Hoe zag hij eruit als baby? Nou ja, de eerste foto is een babyfoto. Ja, dat is alleen al reden om naar het theater te komen. Want het was echt een wolk van een baby. Hij is geboren in Turkije. Dat wist ik ook niet, maar in Pantara. En hij ligt daar op een soort schapenvacht. Ik dacht nog even, hij ligt op zijn eigen baard. Maar dat was niet. Hij ligt op een soort Moest ik ook al denken. schapenvacht. Ja, en daar heeft hij zo'n klein rammelaatje in de vorm van een staf. Ja, het is een schattige foto. Een mooie baby. Mooie baby. Een mooie baby. Nou, dat kunnen we dan allemaal bewonderen in het theater. Maar Jochem, wat zou jij zelf heel graag te weten willen komen over de Sint? Nou, er is één vraag en dat is ook iedere keer weer spannend of hij daar antwoord op geeft. Ja, ik wil dolgraag van Sint weten of hij op dit moment, dus niet vroeger, maar op dit moment verliefd is. Of hij dat gevoel kent. Heeft hij speciale gevoelens voor een vrouw? En dat is ook eigenlijk een soort rode draad in de hele voorstelling, want die vraag wil ik dolgraag stellen. Alleen de hoofdpiet, die vindt dat geen goed idee. Die vindt dat veel te privé. Die zegt dat je mag alle vragen stellen, maar dat gaat nu echt te ver. Nou, en dan en is het spannend aan het einde of die daar antwoord op geeft. Maar ik denk juist dat iedereen dat dus wil weten. Ja. Gaat hij daar Als antwoord op geven, denk je? Ik ga vreselijk mijn best doen. Het is wel iedere keer zo dat aan het einde van de voorstelling ook echt alle kinderen, maar ook alle papa's en mama's antwoord willen hebben op die vraag. Ja, inderdaad. Sint, zeg het nou gewoon, bent u op dit moment verliefd? Nou, zeg maar tegen de hoofdpiet dat hij toch even met Sinterklaas moet praten, dat hij daar gewoon antwoord op gaat geven. En dat kan allemaal, dat gaat gebeuren in het theater. Dan krijgen we daar antwoord op. 25 november, dus aanstaande zondag in Venray. En op de grote dag, 5 december, staan jullie in Roermond, hè? Ja, mooi toch, hè? Met het Dan sluiten Sinterview. we ook af. Hè, waar hij binnenkwam, waar hij begonnen is aan zijn mooie tour 2012, want zo noemen we het dan maar. Mogen wij het slotfestijn organiseren. Ja, dat vinden we erg leuk. Fantastisch, en dat ook nog in Roermond. Jochem, bedankt dat we je even hebben mogen spreken. En heel veel succes en gewoon vragen, hè, die vraag. Ja, en voor alle kinderen die nu luisteren, kom naar Venray of kom naar Roermond. Want het is echt te gek. Het is een verrassende show, ook voor de papa's en mama's. Ik hoop jullie allemaal te zien. Nou, bij deze. Hè? Dankjewel en heel veel succes, hè? Oké, en dank voor de aandacht. Tot ziens. Graag gedaan, hoi. Doei doei. Ja, dat willen we toch allemaal weten, hè, Dana? Of Sinterklaas verliefd is, of niet soms? Natuurlijk. Het zijn ook een hele mooie periodes, maar ik denk dat Sinterklaas wel een stukje verliefd is op al die kindjes, want hij mag die gaan verwennen. Dat is toch wel heel speciaal. Ja, maar dat is dan een andere liefde. Dat is hè? een We andere willen liefde, natuurlijk maar weten ja, of hij die mag ze echt toch allemaal verliefd zo is. is. Echt, ja. Ja. Hey, maar wij zijn wel een beetje verliefd op jouw stem. Is het zo? Prachtig net gezongen. En dat was het voorproefje van jouw nieuwe theatertour vanaf januari. Ja. Dana Winner zingt. Ja. Wat mogen we allemaal verwachten tijdens de theatertour? Wel, ik heb ondertussen genoeg materiaal om in het theater te staan. Ik heb al heel veel cd's gemaakt, dus daar gaan zeker de grote hits die komen ook aan bod. Liedjes die niet als single zijn uitgekomen, maar wel heel mooi pronken op die cd's. En daar kan je dan het best tot zijn recht laten komen in theater. Er zit ook wat nieuw werk tussen. Maar het belangrijkste is dat we dit heel klein gaan doen. We zitten maar met 4 muzikanten en mezelf op het podium. Dus dat is heel klein, heel intiem. En dat maakt het ook zo speciaal. Ja. Want als je groot gaat, dan weet je natuurlijk, oké, het is met groot orkest. Zoals de kerstconcerten, die komen er nu aan. Die doen we met een heel groot mandolineorkest met 50 orkestleden. Dus dat is iets heel anders. Maar dat doen we in kerken. Ook heel intiem, maar ook heel groots tegelijkertijd. Ja, nou, het klinkt allemaal heel erg leuk. Ja. Waar gaat jouw voorkeur dan naar uit? Naar het grote?
of juist het intieme? Ik als artiest vind je het heerlijk om beide te kunnen doen. Het is ook heerlijk om heel klein en intiem te gaan, want dan kan je echt tot op het bot gaan. Terwijl als je groter gaat, ja, dan weet je ook van kijk, het impact is dan ook groter. En dan, ja, beide zijn eigenlijk heel leuk om te doen. Ja. Absoluut. Het is alleen dat het muzikaal natuurlijk iets anders klinkt. Ja, nou mooi. Je zit nou al meer dan 20 jaar in het vak. De tijd vliegt voorbij. Heel snel, ja. Maar hoe is het allemaal begonnen? Goh, ik was eigenlijk een heel grote sportliefhebber van volleybal. En voetbal heb ik trouwens ook gedaan. Dat deed ik ook wel heel erg graag. Maar volleybal, dat droeg mijn hart toch wel uit. En die mensen van de volleybal hebben mij ingeschreven voor de wedstrijd van Radio 2. En ik heb daar dan eigenlijk als grap aan deelgenomen. Maar zong jij dan onder de douche of zo, dat de meiden het wisten? Nee, ik zong ook in het koor. En ik zong dan ook wel eens solo in de kerken. En dan hebben ze eigenlijk achter mijn rug om mij gaan laten inschrijven. En ja, dat was eigenlijk wel best grappig. Toen was ik eerste. En ik heb dat dan nog 1 keer gedaan. Toen werd ik nog eens eerste. En toen dacht ik, ja, de fun is er een beetje af. En toen kwam eigenlijk de vragen van, we moeten daar meer mee doen. En zo is eigenlijk een beetje de bal aan het rollen gegaan. Nou, de fun van jouw muziekcarrière is nog lang niet eraf, hè? Want je geniet er nog volop van. Ja, zolang als ik het zelf heel graag blijf doen en ik voel dat ik ook iets kan overbrengen naar de mensen, dan blijf ik het ook doen. Ik zeg altijd, een voetballer weet wanneer hij in zijn schoen aan de haak moet hangen. En ik denk, als mijn moment ooit gekomen is, dat ik dan ook al weet van, kijk, ik laat hem nu rustig over aan iemand anders. Maar dat duurt nog even, toch? Ja, ik doe het nog te graag en ik heb nog zoveel te vertellen en zoveel te zingen, dus ik wil nog wel wat verder gaan. Want als je terugkijkt naar die 20 jaar, of ja, meer dan 20 jaar, wat zijn dan de hoogtepunten die je hebt meegemaakt? Ik moet zeggen, elk optreden is een stukje hoogtepunt, want je weet nooit wat je kan verwachten. Er zitten telkens andere mensen, ander publiek. En ik zeg altijd, als artiest moet je waardig zijn om op het podium te staan. Daarmee bedoel ik, je zou eigenlijk voor elk publiek moeten kunnen optreden. Of ze nu jong, oud of wat dan ook zijn. Voor elk publiek zou het moeten gaan. En ja, het is eigenlijk de waardering van het publiek dat je eigenlijk tot hoogtepunten maakt. Uiteraard ook de awards die ik gekregen heb. Ik heb eigenlijk 5 gouden ogen op rij gekregen. En dat zijn wel hoogtepunten in mijn carrière geweest. Ja. Ja, heb je ook dieptepunten meegemaakt? Ik heb een scheiding achter de rug. En ik werkte samen met mijn ex-man. We hebben nadien nog samengewerkt. Dus eigenlijk gaat het nog wel altijd heel goed qua muzikaal. Maar dat zijn natuurlijk, dan voel je wel van kijk, je hebt eigenlijk een hoogtepunt gehad muzikaal. En dan ga je eigenlijk, ja, je moet je dan een beetje distancieren. En ieder gaat zijn eigen weg dan. En ja, dan moet je natuurlijk op zoek gaan naar iemand anders die dat stukje helft terug opnieuw invult. En dan mag ik wel zeggen, dat is niet prettig om doorheen te gaan. Maar ik bedoel, scheiden doet lijden, dus dat is ook een beetje zo, uiteraard. Maar het is je wel allemaal gelukt om daar weer goed uit te komen. Ja. Want als jij nou niet opgegeven was door die dames van de volleybal, hoe had jouw leven er dan uitgezien, denk je? Goh, ik wilde heel graag in het onderwijs gaan. Dat was ook iets wat me heel erg boeide. Of de sociale sector, of iets met dieren. Dus ik had eigenlijk wel mogelijkheden om tussen te kiezen. Maar ik moet ook eerlijk zeggen dat ik tot op de dag van vandaag nog geen spijt heb gehad dat ik die keuze heb gemaakt. Nou mooi, maar dat zien we ook aan je, want je straalt als je zingt. Dank je wel. Je bent bekend in België, Nederland, maar ook in Zuid-Afrika. Hoe komt dat? Wel, ik had toen getekend bij IMI, die toch wereldwijd zaten. En ja, dan kwam ook de directeur van IMI Zuid-Afrika naar België, want toen kwam Tina Turner ook naar België. En ja, we hebben dan samen een ontbijtmeeting gehad. En toen zei ik wil jou hebben in Zuid-Afrika. Ja, en voor mij dacht ik, Zuid-Afrika, dat is in the middle of nowhere. Dat is echt in de bush. Maar het is heel mooi, hoor. Het is supermooi. Dus ik kom daar nu al meer dan 10 jaar. En ik heb mijn hart daar wel verloren. Dus toen ik daar voor de eerste keer kwam... Weet je, het is ook een wisselwerking tussen publiek en tussen artiest. En ik werd daar zo met open armen ontvangen dat ik er ben blijven gaan. En dat ze mij ook zijn blijven vragen. En tot op de dag van vandaag. Nou, mooi. Nou, de theaters gaan jou ook met open armen ontvangen. Ik ga eens even zeggen de datums dat je in Limburg staat. 15 februari in Roermond. 8 maart in Kerkrade. 16 maart in Weert. 28 maart in Sittard. 4 april in Venlo. En 6 april in Venray. En dan mogen we van jouw nieuwe theatertour gaan genieten. Mag ik jou vragen om nog een nummer te zingen?
Alsjeblieft. En welk nummer gaat het zijn? Wel, ik dacht zo rond de tijd van het jaar is het niks zo moois een lied voor kinderen te zingen. Ik vind nog altijd, dat is het hoogtepunt van een leven, denk ik. Want jij bent zelf ook zwanger en ik denk altijd van, daar wil je het beste voor geven. Dus geef de kinderen nog altijd het beste. Lied voor kinderen. Mooie keuze. Mag ik jou vragen om richting die kant te gaan? Dan ga ik de mensen thuis misschien wel blij maken. Want Geert Toes, als vaste kieker, weet natuurlijk dat we eindelijk keer in de mond een prijs weg mogen geven. Het stijlingsadvies ter waarde van €199, wat ik aangeboden wordt door de Woonboulevard Heerlen. Wat moet je doen? Je gaat even naar de lifestyle-pagina van TV Limburg. Dan zie je een Woonboulevard-button. Gewoon even op klikken. Dan kom je op de Facebookpagina van de Woonboulevard. En als je daar nou met zoveel mogelijk lui deelt, dan wordt Geer misschien een van de gelukkige winnaar van het stijlingsadvies van €199. En ik ga nog nu gewoon blij maken, hoef je niks meer te doen. Gewoon lekker zitten, relaxen met een heerlijk nummer van Dana Winner. Het lied voor kinderen. Dit is een lied alleen voor kinderen. Ik heb alleen de tijd verplaatst. Nu ze stilaan uitgespeeld zijn. Een trappenhuis, dat werd een speelplaats. Een lied dat zingt, geeft ze de ruimte. Een lied dat dartelt in de zon. Over dichtbijzijnde polders, over de wijde horizon, over een stad die autovrij was, met een muziektent op de markt en een eindeloze speeltuin, en met natuurlijk ook een park. Stel je voor, je kon daar spelen, in de straten op het plein. Ongestoord kon je er hinkelen. De stad zal helemaal van jou zijn. Ergens hoor je kinderen tellen. En je telt mee 8, 9, 10. En je hoort na al die jaren, wie niet weg is, is gezien. Dit is een liedje alleen voor kinderen, in het land van koning Welvaart. Morgen zullen ze niet meer spelen. Hun spel is vogelvrij verklaard. Een liedje voor kleine zielige vogels, die als kinderen zijn vermomd. Wier vleugels men heeft kort geknipt. Hun gezang is haast verstomd.
Ja, en is het alweer tijd voor de Biep. En daar spreken we vandaag over met Marja Hensen van de Bibliotheek uit Heerlen. Want we gaan het hebben over de Week van de Mediawijsheid. Dat klopt. Wat is dat dan precies, Marja? Nou, de Week van de Mediawijsheid, dat is nu dit jaar voor de derde keer dat dat landelijk georganiseerd wordt. Door onder andere mediawijzer.net en de bibliotheken en ook andere organisaties die zich bezighouden met de nieuwe media. En in die week dan wordt er altijd een thema centraal gesteld. Dit jaar is het stijl van leven. En wat we dan eigenlijk willen doen is zowel jong en oud bewust maken van de invloed van die media. Hè, voor jonge kinderen, die vinden de term nieuwe media al verkeerd, want ja, zij kennen ze niet anders als zijnde aanwezig. Ja, want zij worden natuurlijk opgegroeid met spelletjes, met telefoons, met social media. En dat is wat je bedoelt, hè? Ja, dus voor hun is het normaal. Terwijl wij, oudere generatie, het allemaal hebben zien komen en het zien ontwikkelen. En ja, die invloeden die gaan zo snel. Als je bedenkt dat bijvoorbeeld een smartphone, er zijn er inmiddels al 6 miljoen in Nederland. En er zijn al 2,8 miljoen tablets. Nou, hoe lang zijn de tablets uit? Dus het gaat zo snel. Het lijkt zo vanzelfsprekend, maar het is nog niet zo lang. Nee, het is helemaal niet snel. En als je jongeren een filmpje van de ontwikkeling van de mobiele telefoon laat zien, nou, voor ons is dat nog iets van, gisteren. Nou, en die hebben zoiets van, hebben jullie met zo'n ijskast rondgelopen? En het feit dat je geen mobieltjes had 30 jaar geleden, tenminste de gewone burgers niet, dat is voor hun onvoorstelbaar. Ja. Dus. Maar is er dan veel onbegrip tussen de oudere generatie en de jongeren? Onbegrip, in die zin dat je kinderen het eigenlijk heel normaal vinden, zeker nu met de smartphones, om overal bereikbaar te zijn, ten alle tijden, waar ze ook zijn, met iedereen direct contact te hebben, is het bij ons, de ouderen zal ik maar zeggen, wij vinden het gewoon dat je dat niet doet om altijd maar, als je het mobieltje afgaat, als die pinkt, dat je meteen gaat kijken, worden alweer lastig gevallen of als we aan tafel zitten, dan moeten die dingen uit. Maar een jongere zijn mobieltje afnemen, dan maak je hem onthand. Ja. Dat past gewoon niet in zijn levensstijl. Ja, want de social media, het is natuurlijk al makkelijk en ze hebben ontzettend veel mogelijkheden daarmee. Maar het is ook wel negatief kan het zijn, hè? Want ik heb ook gelezen dat zelfs het slagingspercentage op school een stuk minder is dan daarvoor. Is dat zo? Als je me om cijfers vraagt, dan overvraag je me. Dat zou ik zo niet kunnen weten. Ik denk natuurlijk dat kinderen worden natuurlijk wel veel meer beïnvloed en veel meer, zoals wij het zouden zeggen, lastig gevallen. Omdat ze constant willen weten van, wie wil er iets van mij weten? En ze willen ook alles met elkaar kunnen delen. Voor hun is dat normaal. Tuurlijk, er moet ergens een middenweg gevonden worden. En ik denk ook dat het onderwijs zal moeten gaan kijken dat ze die nieuwe media ook meer gaan gebruiken. Want je zou bijvoorbeeld ook kunnen zeggen van Twitter, normaal een telefoon moet uit in de klas. Maar je zou bijvoorbeeld Twitter ook kunnen inzetten in een klas als je met een opdracht bezig bent. En dan zou je misschien nog wel verbaasd kunnen zijn dat jongeren die normaal niet hun mond durven open te doen als de docent iets vraagt, wel een reactie via Twitter durft te geven als je een school- of een klasaccount hebt. Dus ik denk dat er heel veel mogelijkheden zijn. En ik denk dat we daar samen met elkaar, ouders, docenten en wij de bibliotheken proberen daarbij te helpen, daar manieren moeten vinden om dat bij elkaar te brengen, zal ik maar zeggen. Dus de Week van de Mediawijsheid is eigenlijk bewustwording van de jongeren, van de bibliotheek, van de ouders, als ik het zo mag stellen, en van de scholen. Ja, inderdaad. Vandaag wordt er in Hilversum, in het Nederlands Instituut voor Beeld en Geluid, daar is vanmiddag gestart met een jongerendebat voor leerlingen uit het VMBO. En gelijktijdig waren er ook masterclasses voor docenten. Dus jongeren gaan praten over hun gedrag en over wat de invloed van kunnen zijn. Want je moet niet zomaar alles posten. En je kunt niet maar alles twitteren wat in je opkomt. Want er zitten heel veel gevaren aan. Daar zitten heel veel gevolgen aan. En docenten krijgen dan aangereikt van, hoe kun je daarop voorbereid zijn? En hoe ga je met je leerlingen om? Want ga je bijvoorbeeld privé met je leerlingen een Facebook-account delen? Het zijn ook vragen. Is het verstandig? Daar kun je over discussiëren. Dat gaat dus gebeuren. Dat gaat dus gebeuren. Wat zijn dan nog meer voor activiteiten die in Heerlen plaatsvinden, in de bibliotheek? In Heerlen, daar starten we op dinsdagavond met een lezing van Joyce Gauguin. Dat is
een professor van de Universiteit van Amsterdam. En die komt in het Engels een lezing verzorgen rondom gaming en finance en economy. Lijkt me heel interessant, maar ook een uitdaging natuurlijk in het Engels. Op woensdagavond verzorg ik zelf een lezing voor ouders en opvoeders rondom digital natives of generatie Z. Het is maar hoe je ze wil noemen. Met name ook om ouders en opvoeders te laten zien dat er heel veel te winnen is als je een beetje begrijpt hoe jongeren opgroeien in deze maatschappij. En dat ze ook, we denken vaak dat ze geen respect hebben voor ons. Ja. Maar dat hebben ze wel, maar zij ervaren dat op een andere manier. Ja, want zij kiezen er niet voor, hè? Ze gaan met de flow mee. Hè? Ja, Want je had het over generatie Z en daar heb je ook een boek van meegenomen. Ja, ik heb dit... Generatie Z is dus... De generatie die geboren is na 1990. En die Oké. dus in 2020, zal ik maar zeggen, op de arbeidsmarkt komt. En waar krijgen zij dan allemaal mee te maken? Wat staat in het boek beschreven? Nou, het beschrijft hoe zij inderdaad nu al... is het laagdrempelig, maar nu al hun netwerken vormen. En dat ook iets is wat gewoon heel belangrijk voor hun is, om met elkaar in verbinding te staan. Dat zij eigenlijk ook verwachten, omdat de nieuwe media er zijn, nou, er is ook Skype, dus waarom zou je geen sollicitatiegesprek via Skype kunnen doen? En waarom zou je geen examen kunnen doen via Skype? Waarom moet ik naar Amsterdam als ik dat ook via Skype kan? Dus, en uiteindelijk geeft het boek ook aan van zij leven nu in deze maatschappij waarin verbanden gewoon anders worden. En het leest heel makkelijk en heel open en het maakt je ook bewust van dat wat in onze generatie nog heel normaal was. Dat staat allemaal ter discussie. Dus een heel nuttig boek voor de jeugd, maar ook voor de ouders in de scholen en de Ik denk en de rest eromheen. eerder voor de ouders en de docenten, want de jeugd vindt het normaal. Dat is inderdaad waar. Marja, dankjewel dat je hier was. En wilt je meer informatie erover, kunt je altijd terecht op www.tvl.nl. Ja, en zo zijn we alweer aan het einde gekomen van deze Limburg Vandaag. En ook aan het einde gekomen van deze week. Want ik wens je een ontzettend fijn weekend. Maak er een hele leuke tijd van. En dan zien we weer maandag weer. Bedankt voor het kijken en tot maandag. Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Den Beek, Auvoer, Marijke Paradiek Hair & Beauty, Brand, Vida Mama en Ons Huis Geuven.